misschien medeschuldig dat het gebeurd is. Want wij hebben natuurlijk niet alleen, maar met een hele hoop mensen moeten doen. Misschien zijn we wel een van de laatste wonen geweest waar dat is gebeurd. En dus eigenlijk noodgedwongen er geen andere keuze was. En het voorbeeld en ook de reden waartoe dat besluit is gevallen, was tijdens zo'n bijeenkomst waarbij alle kinderen zijn gekweekt. Waarbij dus daadwerkelijk werd vastgesteld dat die bacterie van de ene patiënt op de andere overging. Dus we hadden geen andere keuze. En nu zie je, want we zijn inmiddels 10 jaar verder, dat was in 2005, dus het gaat sneller dan ik dacht. En al die mensen die altijd elk jaar naar die kampen gingen waar jij ook al bent geweest en waar je het net over had, die zijn nu allemaal volwassen. En die hebben er de meeste moeite mee gehad. Die wilden eigenlijk doorgaan met die kampen, ondanks dat ze wisten dat het niet goed was. Ze hadden het ook altijd zo gedaan. En met name de toen nog hele jonge kinderen met de ouders daarbij, die waren juist heel streng en die wilden zich het beste houden aan die maatregelen. Daar hebben we in het begin best wel last van gehad in die tweedeling. Want je moest de een juist proberen dat te verkopen en de ander die eiste terecht op dat iedereen zich eraan hield. Dus dat is 10 jaar geleden en inmiddels zie ik gewoon, en nu ben ik kinderarts, dat iedereen dit gewoon geaccepteerd heeft. Het gaat er dus ook niet om dat kinderen niet in contact mogen komen met andere kinderen. Dat is geen enkel probleem zelf, maar niet met andere CF-patiënten. En inderdaad, het CF-café is een heel goed voorbeeld waarbij CF-patiënten met elkaar kunnen communiceren en alles kunnen uitwisselen, behalve dan dat ze daadwerkelijk in één ruimte verblijven. Wat ik inderdaad daar naartoe wil voegen, is een beetje gesprek met de andere CF-patiënten. Laatst was ik dan ook ergens en niemand heeft CF voor zijn hoofd staan. Maar zijn moeder die hield haar kind niet bij zich. En die stond naast mijn zoon en hallo. En ik vond het niet prettig, maar naar de hand kwam ik erachter dat het CF-kind was. Ik vind, je hoeft je niet te schamen, maar respect naar een andere CF'er, vind ik, hoort de segregatie bij, of dat is segregatie. En ik vind het wel prettig als dat is en dat iedereen zich daaraan houdt. Ja. En ze hoeven zich inderdaad niet te schamen, maar respect hebben voor elkaar. Ik vond dat ook wel, dat is een hele goede vraag. Deze moeder. Dus ik denk als je dat zou merken als ouders bij je kind en dat dat echt speelt. En ik denk dat dat best veel voorkomt. Belangrijk is om dat met je kenbaar te maken. Bespreken met je dokter of met de zegverpleegkundige, met jouw Francis. Om het wel te bespreken. Laten we duidelijk zijn, je hoeft natuurlijk op geen enkele manier te schamen. Je bent ook niet schuldig aan dat je die ziekte hebt, daar kan je helemaal niks aan doen. Maar het kan natuurlijk wel gebeuren. Ik weet dat ook wel van kinderen met astma. Dat ze soms vaak heel moeilijk vinden om op je jonge leeftijd ervoor uit te komen in de klas bijvoorbeeld. Hè, dat je dat hebt en dat je inhalatiemedicijnen hebt. Misschien is dat voor CF zelfs nog wel sterker en dat jongeren dat hebben. Dus ik denk wel dat het een heel belangrijk iets is waar we misschien nog meer aandacht aan besteden. Want het kan ook een soort isolement geven. Als jongeren daarmee rond blijven lopen, dat je dan. Is natuurlijk slecht voor heel veel dingen ook. Denk voor gezond zelfbeeld, voor zelfvertrouwen, et cetera. Dus mooi dat deze vraag gesteld is. Ik kan er nog op inhaken met een vraag van een andere mevrouw, een patiënte, die recentelijk ook nog in een ander centrum heeft gelegen. En haar vraag is eigenlijk wie de isolatieverpleging bij CF, wie dat bepaalt. Of dat landelijk bepaald wordt, of elk ziekenhuis dat voor zich bepaalt. Zij ervaart hele verschillen die er zijn in isolatiemaatregelen. Dat heeft natuurlijk deels ook wel te maken met de capaciteit van het centrum, of je heel veel CF-patiënten hebt of minder. Maar haar vraag is eigenlijk ook wel van, hoe wordt dat landelijk aangepakt? Wordt dat op een landelijke manier aangepakt? Of bepaalt elk centrum dat voor zich? Han, wil jij nog wat? Goed. Ik heb daar een hele tijd over mee moeten en mogen discussiëren. Het is landelijk bepaald, met name door ook een richtlijn, maar ook vanuit de Medische Raad van Advies van de NCBS, dat het niet anders meer kon dan dat we een segregatie zouden doen. Eigenlijk naar analogie van eigenlijk alle andere westerse landen. Dat is een maatregel die je kunt uitvaardigen. Alleen hoe voer je het uit, dat wordt per ziekenhuis bepaald.
En dat is inderdaad afhankelijk van hoe vaak ligt er een CF-patiënt, hoeveel personen liggen er op een kamer. Dat soort situaties bepalen eigenlijk welke maatregelen je moet toepassen. En dus ik kan me voorstellen, en ik denk niet dat dat hier vaak gebeurt, maar dat dus de ene maand waarbij er misschien maar één patiënt ligt, dat veel losser lijkt dan dat je midden in de winter komt waarbij er 3-4 patiënten liggen en het dan veel strenger lijkt. Dus in één en hetzelfde ziekenhuis kan dat best verschillen. Dat kan. Terwijl de maatregel eigenlijk steeds hetzelfde is. Dat is maar net hoe het dan op je overkomt. Ja, maar dus in ieder geval, elk ziekenhuis geeft zelf wel wat invulling daaraan hoe dat gedaan wordt. En wat ik ook wel vaker gehoord heb, is inderdaad een groot centrum waar ze bijvoorbeeld een hele specifieke CF-afdeling hebben, waar dus alleen maar patiënten liggen met CF. Ja, daar moeten mensen zich meer aan hun kamer houden. Die moeten op de kamer blijven. En mogen soms via schema's een bepaalde tijd wel eventjes de gang op. Maar zijn veel meer vast op de kamer. En wij hebben daartegen dus wel het voordeel dat het vaak is dat er op een afdeling maar één CF-patiënt ligt. En die dus dan wel veel meer vrijheid heeft. Maar dat neemt niet weg dat wij met z'n allen ook als zorgverleners, ook hier in Maastricht, heel erg op moeten letten. Dat we onze hygiënemaatregelen goed toepassen. En dat blijft het punt waar we altijd met z'n allen heel erg op blijven hameren. En dat blijft belangrijk. Dan heb ik verder... Oh, Kenno. Ik vraag even voor de test. Oké, dus Kenno, als je hier wil komen staan. Ik wil er eigenlijk graag nog aan toevoegen. Het hangt natuurlijk ook heel erg vanaf hoe je afdeling opgesteld is. Wat voor andere patiënten op die afdeling liggen. Als je op een transplantatieafdeling ligt te komen. Ja, en er zijn mensen die net getransplanteerd zijn. Die hebben natuurlijk ook nog een veel groter risico voor infecties. Dus die moeten ook beschermd worden voor potentieel infectieuze patiënten. Dus dat gaat natuurlijk ook altijd twee kanten op. En dat kan dus dan ook dat je ook binnen een ziekenhuis in bepaalde situaties verschillende soort van beleid eigenlijk voelt. Ja. En dat kan daarmee te maken hebben wat voor andere patiënten op een afdeling liggen natuurlijk. Kleine toevoeging. Ja, maar je mag even blijven. Oh. Kenno, ik heb gelijk nog een andere vraag voor je. En dat is, in hoeverre kan je als CF-patiënt, en je hebt de Pseudomonas-bacterie bij je, kan je ook andere longpatiënten besmetten? Of in hoeverre kunnen andere longpatiënten een CF-patiënt weer besmetten met bacteriën? Ja, dat is inderdaad zo. Het is inderdaad zo dat Wij zien het meest al door de bril van de CF-patiënt, eerlijk gezegd, ook als volwassene longarts, omdat wij proberen eigenlijk te vermijden dat CF-patiënten met bijvoorbeeld COPD-patiënten of andere infectieuze patiënten echt in contact komen. Omdat het veel beter aangetoond is, ook in de literatuur, dat door het hele, wat uiteindelijk tot het segregatiebeleid heeft gevoerd, die onderzoeken, dat het inderdaad zo is, dat CF-patiënten elkaar kunnen besmetten, dus waarom zou ook niet een COPD-patiënt met een Pseudomonas een CF-patiënt kunnen besmetten? Andersom is het niet getoond, omdat, zeg maar, dat natuurlijk veel zeldzamer is voor de grote groep COPD-patiënten, dat die te maken krijgen met een CF-patiënt, maar waarschijnlijk is dat wel ook zo, dus waarschijnlijk kunnen zij elkaar natuurlijk besmetten. En dat is waarom wij daar wel op de afdeling zeker heel veel rekening mee houden en even heel goed over nadenken. Waar leg je een CF-patiënt? En ik zeg maar, in bijna alle gevallen leidt dat dan ook toe dat een CF-patiënt op een in-persoonskamer komt te liggen, om hem een beetje af te houden van die andere patiënten. Omdat eigenlijk wij natuurlijk met name in deze tijd van het jaar, waarschijnlijk driekwart van de afdeling vol ligt met patiënten die de een of andere infectie hebben. Dat zal dus een gevaar zijn voor de CF-patiënten. Dus we proberen die daar echt ook van die kant te beschermen. Oké, dankjewel. Han, ik denk dat ik voor jou nog een vraag heb. En dat betreft het hot nieuws van vandaag, wat bekend werd, dat er een onderzoek is gedaan naar de crèches. En wat dat van invloed heeft op kinderen. En dat het misschien toch niet zo'n, op infectiegebied een positief effect heeft. Maar Han, jij weet het ook. Jij hebt het ook gehoord. Ja, ik heb het toevallig gezien op het 6 uur journaal. Voor mij absoluut geen nieuw gegeven, als ik dat zo mag zeggen.
De interpretatie is iets anders dan dat ik de vraag op het papier heb gezien. Want daar zegt dat het ernstigere infecties zijn. Dat werd niet gezegd. Alleen twee keer zo vaak infecties. En dat is iets wat wij natuurlijk al heel lang weten. Is dat kinderen uit een groot gezin. Of kinderen die al, en dan dus niet het oudste kind zijn, maar bijvoorbeeld het derde, vierde kind in de rij zijn. Die hebben veel eerder infecties. En ook dus kinderen die naar een crash gaan of naar een ander dagverblijf. Die krijgen dus meer infecties in de eerste twee, drie jaar. En dat zijn bijna alleen virale infecties. Daar hebben we het dan over. En niet over een pseudomonas infectie of dat soort infecties in ieder geval. Dus als, in plaats van dat je het dan met drie, vier jaar krijgt, krijg je het met één, twee jaar. En zijn, zeker voor astma is dat zelfs een soort beschermende factor. Maar dat geldt niet voor CF. Maar wat wij zeggen, maar goed, dat kan nooit iemand hartstikke met zekerheid bevestigen, is dat je maar beter met 1, 2 jaar al die virussen kunt krijgen en dus je afweer opbouwen, dan pas bij 5, 6, 7 jaar, als je dan al misschien wel een pseudomonas hebt, en waarbij die virussen dan meer kwaad kunnen. Dus vandaar dat wij met z'n allen gewoon zeggen van, laat gewoon ook een CF-patiënt naar een crash gaan. Je kunt uit voorzorg dat misschien het eerste jaar achterwege laten. Ik zelf ben daar geen voorstander van. Voor mij mag een kind gewoon naar een crash gaan. En hij zal daar vooral die virus moeten opdoen en dus afweer opbouwen. Want daar hebben we geen medicijnen tegen. Dus daar moet je je eigen afweer tegen opbouwen. En dat kun je dan maar beter vroeg doen dan laat. Misschien ook nog een kleine toevoeging. Het verschil tussen virussen en bacteriën in het algemeen is natuurlijk dat een virus komt en gaat, normaliter, die blijft niet. Dus je krijgt normaliter geen chronische infectie door een virus. Er zijn uitzonderingen, er wordt ook onderzoek naar gedaan, ook in de CF-wereld, maar tot nu toe is er nog geen overtuigend resultaat gekomen dat dat echt zo is. Dus precies, je krijgt een virus, je bouwt je afweer op en dan ben je die ook weer kwijt. En het probleem is natuurlijk met alle bacteriën, de kolonisatie, dat ze blijven. En dat is denk ik een heel belangrijk verschil die daar ook in meespeelt. Ik weet niet of er in de zaal nog vragen zijn. Joyce, zeg het eens. Ik heb inderdaad die vraag gesteld, omdat aan het einde van het interview werd gezegd, die kinderen gaan niet met een voordeel door. Dus die hebben geen extra immuunsysteem opgebouwd. En vandaar dat ik vroeg van, is dan de kijk op, we laten die kids dus wel gewoon gaan, of laat je ze niet gaan? het was een fragment van 2 minuten. Wat ik tenminste gezien heb. Vanmorgen is het langer. Ja. Dat was een behoorlijk interview. Het was een epidemioloog die daar inderdaad op gepromoveerd is. En die dus alleen maar heeft vastgesteld dat er 2 keer zoveel infecties optreden in de crash kinderen dan in de kinderen die niet naar de crash gaan. Hij heeft niks over ernstige infecties gezegd, wat ik in ieder geval gehoord heb. En ik kan me er ook niks bij voorstellen. Nou goed, dat is het al het moeilijke van zo'n programma. Waar men in ieder geval waarschuwt wel voor dingen. Maar waarbij je nooit de hele nuance kunt overbrengen. En ik heb dat proefschrift natuurlijk ook nog niet kunnen lezen. Dus ik kan ook niet met zekerheid zeggen dat dat is wat ik zeg. Maar ik maak me daar op dit moment in ieder geval geen enkele zorgen over. Om de reden die ik net heb proberen uit te leggen. Goed, nou, voor zover ik weet zijn er nu even geen vragen. Of er moet nu wat binnenkomen. Zijn er nog mensen in de zaal die nog iets willen vragen of opmerken? Edward. Misschien wel een vraag aan jou, Dorien. We hebben gehoord van een presentatie van Jan dat adherence een groot probleem is, hè, met therapie trouw. Ik vind het zelf altijd, de lijst medicijnen is natuurlijk indrukwekkend, die zijn patiënten vaak moeten gebruiken. Wat denk jij dat we kunnen doen om de compliance nog te bevorderen? Hoe kunnen we eigenlijk te werk gaan? Wordt er gesproken over open communicatie? Ja. Hoe moet dat dan gaan? Ligt dat iets bij ons, of bij de patiënten, of bij de ouders? Of? Ik denk dat wij dat van twee kanten de communicatie heel open moet zijn. Dat wij als zorgverleners zijn we. Kunnen we natuurlijk niet goed handelen als een patiënt bij ons zit en zegt, ja, maar ik doe echt alles wat u zegt en het is niet echt zo.
Want dan ben je als zorgverlener geneigd, als het niet goed gaat met de patiënt, om nog meer medicatie voor te gaan schrijven. Ja, bijvoorbeeld een simpel voorbeeld met vitamines. Als iemand de vitamines eigenlijk bijna nooit neemt en in het jaarlijks groot onderzoek zien we te lage spiegels, dan gaan we die ophogen en nog eens ophogen en nog eens ophogen. En dan blijkt misschien dat die vitamines bijna nooit genomen worden. Ja, dan kan je als zorgverlener natuurlijk ook niet het goede beleid voorschrijven. Dus wat dat betreft is het ook heel belangrijk, maar dat wordt ook wel gewaardeerd door de zorgverlener als de patiënt daar open in communiceert en gewoon open zegt, ja, het kost me te veel moeite of die pilletjes staan lastig, ik vergeet ze, daar ben ik gewoon eerlijk in. Van de andere kant moet denk ik de zorgverlener ook heel eerlijk zijn om aan te geven van, goh, u hebt eigenlijk nog een behandeling erbij nodig, maar ik besef dat het wel eens te veel kan gaan worden. Hoe ziet u dat zelf? En dat de zorgverlener daar ook duidelijk en open zijn begrip in toont, dat het ook heel moeilijk is. En niet maar gewoon even een receptje of van fysiotherapie bijvoorbeeld nog maar weer een soort oefening erbij. Want hè, dat fysiotherapie is natuurlijk ook, ik kijk Yvonne aan, onze fysiotherapeute, de fysiotherapie is een groot deel van wat het tijdsbestek inneemt, wat Jan zei, hè, van 2 tot 3 uur therapie wat je nodig hebt. Dat is een groot deel, is natuurlijk fysiotherapie van. En dat is ook wat Jan zei, time management. Van wanneer ga je dat het beste doen? Ik weet niet, Yvonne, of jij daar ook iets over kan zeggen? Nou, Yvonne, wil je misschien al eens hier komen? Ja, mijn naam is Yvonne Krijns, de meeste gezichten ken ik hier. Ik ben fysiotherapeute, ondertussen al 10 jaar denk ik, bij het CF-team betrokken. En ik heb gewoon ook ontzettend veel geleerd van de patiënt. Want heel vaak gebruik je een woord, je moet je ademhalingsoefeningen doen. Je moet sporten. En ik denk dat het heel belangrijk is, ook wij als fysiotherapeuten, voor de compliance een beetje te vergroten. Je ziet in het begin zitten die ouders met name daarbovenop, qua inhalatie, qua sporten, bewegen. En wat ik met name ontzettend belangrijk vind is met de inhalatie, dat je samen met de patiënt kijkt voor de geschikte momenten op een dag. Het liefst heb je nog tot ze 3 keer per dag vernevelen. Maar je merkt vaak in de ochtend is het al een heel groot probleem met school, noem maar op. Hè? Daar zitten ouders vaker bovenop en hoe meer je er bovenop zit, hoe minder ze vaak gaan doen. Dus je probeert samen een beetje een compromis te vinden van tussen vernevelen en sporten. En mijn advies is altijd van, goh, in het begin kun je ze meegeven ten aanzien van bewegen, dat ze plezier erin ervaren. Ze moeten al heel veel, maar bewegen moet ook leuk blijven. En je ziet met name rond de puberteit of zo, hè, wat ze in de jongere jaren hebben geleerd van bewegen is leuk, dat ze daar dan ook verder mee gaan. En het zit ook een stukje in het karakter natuurlijk, ten aanzien van sport beoefenen, noem maar op. En ik denk dat de gezinssituatie daar ook ontzettend belangrijk bij is. Maar met name dat stukje vernevelen, als ze sporten daarnaast, zeg ik altijd, dat is ook een stuk ademhalingstherapie. En vaak zie je rond de puberteit, dan komen ook andere interesses. Dan komt een scootertje, het rijbewijs. Maar dan is het gewoon ontzettend belangrijk dat ze ook rond die tijd, vriendje, vriendinnetje, dat ze rond die tijd ook blijven bewegen, bewegen, bewegen. En dan kan het zijn momenten dat je zegt van de fysiotherapie, hè, vaak zie je 14, 15 jaar bij een sportclub. Ik heb geen tijd meer voor de fysiotherapie, want hè, met studeren, noem maar op. Maar als ze dan zelf een sport hebben gevonden die wat ze fijn vinden om te beoefenen, dan denk ik ook dat ze voldoende doen. Ja, ik denk zelf dat het een open communicatie over dit probleem heel belangrijk is. Want soms kunnen ook dingen echt wel eenvoudiger of makkelijker maken. Er zijn natuurlijk ook hele snelle vernevelaars bijvoorbeeld. Die kunnen niet altijd met alle medicatie gecombineerd worden. Maar dat kan wel maken dat de verneveltijd een stuk korter is, een stuk efficiënter is. Dus wat dat betreft kun je met elkaar onderhandelen, kun je met elkaar afspreken van hoe kunnen we dingen beter, handiger, sneller en beter doen, zodat het voor die patiënt of voor die ouders ook beter in het schema past. Ja, dat is een belangrijk punt wat je dan zegt, hè, van verneveling is ook een belangrijk onderdeel wat veel tijd vergt en wat ook nog eens niet leuk is om te doen. Er zijn gelukkig al veel nieuwe en snelle en geruisloze vernevelapparaten. Helaas werken de ziektekostenverzekeringen nog niet helemaal mee dat mensen die ook altijd kunnen krijgen.
Maar ja, zodra het mogelijk is, gaan wij daar inderdaad mee aan de slag. En dat mag natuurlijk ook rustig vanuit de patiënt gevraagd worden, aangekaart worden van als ze iets gelezen of gezien hebben. Ik bedoel, dat houdt voor ons ook de blik weer open van wat nieuwe ontwikkelingen zijn. Maar van de andere kant proberen wij ook zelf daar goed op de hoogte van te zijn. En waar mogelijk iets voor aan te vragen. Francis? Ja, ik wou ook even nog daarop inhaken, want ik kan me ook voorstellen dat, Jan zei het al, hè, je moet goed in je vel zitten en je thuissituatie moet goed zijn, maar dat heeft ook alles met motivatie natuurlijk te maken. Waarom moet je vernevelen en je medicijnen of therapie trouw zijn, hè, waar het eigenlijk om gaat. En ik kan me voorstellen als mensen daar, omdat er thuis problemen zijn, daar zullen ze dus ook altijd nog wel hulp bij kunnen zoeken dan. Hè. Mensen zijn vaak niet gewend om dan daar hulp voor bij te zoeken. Maar dan zouden ze best wel ook bij ons of bij psychologie voor terecht kunnen. Ja. Daar mogen ze zeker gebruik van maken. Dat is zeker zo. Jacqueline, wil jij? Nou, ik wil er even op inhaken. Op een gegeven moment is het ook zo dat mijn zoon heeft aan CF. Maar ik kan dit al zelf niet meer inplannen voor hem. Leidt school eronder. Hij is 18 jaar dadelijk, krijgt geen diploma. Hij gaat maar 2 uur per dag naar school. En als hij dan al zijn therapieën heeft gehad, er is geen tijd meer over. En dan moet je ook nog steeds naar het ziekenhuis komen. Dus het is wel heel belangrijk, inderdaad, hoe je zegt, om de afspraken waar je heel erg goed mee bezig bent, af te stemmen. En gewoon zo min mogelijk afspraken. Ja, ik weet niet, maar dat is niet te vergeten hoeveel een CF moet. Het is gewoon dat je als ouder denkt van, tja, je kunt hem niet ondersteunen en dingen in de mond doen of weet ik wat. Mijn zoon gebruikt alles goed, sport 2 uur per dag, geen klagen, maar ja, school gaat niet mee, hij krijgt het op school niet gered. Maar het is erg als een CF'er dus nou voor school gaat zonder diploma. En dat is niet te vergeten hoe moeilijk dat is voor een CF. Als ik daar, want dit is niet alleen school, überhaupt het opgroeien, eerst het kind zijn, ouder kind, adolescent, allemaal mooie termen, maar die hele puberteit, om het maar een populair woord te geven, dan krijg je dus allerlei dingen waarbij kinderen van vriendjes natuurlijk en vriendinnen zien wat anderen wel kunnen en wat zij niet kunnen, en dan krijg je dus allerlei situaties. Hè. Dus we hebben het niet alleen over therapie trouw, we hebben het niet alleen over school gaan, maar we hebben het ook over wel of niet roken en hoe ga je daar tegenin, wel of niet drinken en hoe ga je daar tegenin, wel of niet op vakantie gaan met vriendjes. Ja, dat soort situaties, ja, daar zul je echt allemaal mee moeten dealen. En ja, kinderen proberen te overtuigen, maar dat is, het lijkt net het gewone leven wel. Ja, ik hoop niet het overtuigen, want dat speelt allemaal geen rol. Niet roken, niet drinken, niet op stap gaan, ook niet op vakantie met vrienden gaan, durf je niet. Maar toch het gewone dagelijkse leven, de uren die hun besteden aan het CF, plus en ook nog die uurtjes naar school, is het heel belangrijk dat, inderdaad, maar dat doe jij ook, het ziekenhuis zorgt dat de afspraken goed achter elkaar gepland zijn, niet te veel afspraken. Bijvoorbeeld, als je diabetes bent, dat je niet heel vaak moet terugkomen voor prikuitslagen door te geven. Dat het digitaal kan. Gewoon het gemakkelijk maken en het aanbieden van digitale dingen voor een CF-patiënt. Daar pleit ik heel erg voor. Als ik terug mag komen op het stukje NAD, dat hoor ik vaker terug van CF-patiënten. Wij vragen altijd bij het groot onderzoek van, ten aanzien van de sputummobilisatie, komt het vrij makkelijk omhoog, wat vernevel je, hoe vernevel je. En ik denk dat het heel belangrijk is, ook voor hen, om te weten waarom vernevel ik. En vaak zie je bij sommige CF-patiënten, we weten ze hebben tijdens slijm, daar zit slijm in die longen. Bij de een komt het makkelijker omhoog dan bij de ander. Maar je hebt soms patiënten, daar komt geen sputum omhoog, maar je weet, daar zit sputum. En ik denk dat het voor hen ook heel belangrijk was om te weten, als ze inhaleren, dat het een positief effect heeft op langere termijn, maar dat ze op korte termijn daar niet altijd veel van merken ten aanzien van de sputummobilisatie, maar dat het toch heel belangrijk is om dat te blijven doen. En dat maakt de compliance denk ik soms ook moeilijker. Ja, absoluut. Als je geen direct effect ervaart. Ja.
Ja, en wat ik jou ook vooral wil zeggen is dat je er als moeder heel erg mee worstelt. Hè? Want je hebt er dag in dag uit mee te maken. Het is, je kind heeft die ziekte, maar jij hebt net zo goed eigenlijk die ziekte, als je het zo mag zeggen. Dus wat heel moeilijk is bij die pubers is met name, dat die zich gaan afzetten tegen jou. Dus alles wat jij... Niet, nee, nou ja, goed, nee. Dan heb jij misschien... Nee, ik vind dat er ook gezegd mag worden dat er ook CF'ers zijn in de puberteit die het toch allemaal doen. Ja, dat wil je eigenlijk zeggen. Ja, dat wil ik zeggen. En die het doen, die hebben gewoon een hele drukke dag. Mm-hmm. En daar mag rekening gehouden mee worden. Zeker. Maar dat wordt ook. Maar dat is wel heel belangrijk dat er ook rekening mee blijft gehouden worden. Ja. Ja. Dat wil ik zeggen. Niet alle pubers met CF zijn niet therapietrouw. Nee. Ik zie natuurlijk met name de adulte CF-patiënten. We hebben hier met name eigenlijk ouders van jonge CF-patiënten. Dus hoe gaat dat eigenlijk verder? En wat je eigenlijk heel mooi ziet, zijn eigenlijk een aantal dingen. Eén is inderdaad, als een CF-patiënt op jonge leeftijd een sport vindt die hij leuk vindt en die kan doortrekken, dat zijn door de bank die CF-patiënten die het later beter doen. Die ook met 20, 30 jaar nog goede longfuncties hebben, ja, die met name ook omdat wat Yvonne zegt, omdat het eigenlijk de beste manier is om sputum te evacueren. Als je maar 2 uur gevoetbald hebt, ja, dan is dan je long gewoon schoon. Dat is zo. En dat is dus één belangrijke boodschap die je ook kan meenemen van als je iets vindt wat leuk is, ja, dan blijf daarbij. En hetzelfde, en het tweede wat ik eigenlijk wilde zeggen, is, en dat gaat misschien bij jou kant op, is wat ik ook heel erg. Zie je de grote diversiteit, de creativiteit van CF-patiënten, wat ze later gaan doen. Wat van werk ze gaan zoeken en wat er allemaal voor mooie dingen ontstaan, hoe creatief ze zijn. We hebben een van onze oudste CF-patiënten, die is een schrijfster, die schrijft voor een mooie boeken en heeft daar echt zijn doel in gevonden. We hebben meerdere anderen die natuurlijk met name in de IT-branche dingen doen, die eigen bedrijven oprichten, die daar adviesbedrijven hebben of meer in de fotografische kant dingen doen. Dus het is heel, het is een groot plezier om te zien wat dan toch allemaal eigenlijk ook door, waarschijnlijk ook door de ziekte zelf een beetje beïnvloed allemaal ontstaat eigenlijk en hoe positief dat uiteindelijk toch heel veel zijn patiënten dan die eigenlijk leren om te gaan. Ik kreeg net via Guido binnen dat de antwoorden van wat hier aan tafel besproken wordt thuis bijna niet te horen zijn. Waar we het net over gehad hebben, ja, is eigenlijk steeds hetzelfde onderwerp wel van de adherence. Hè, hoe vol de dag is voor een CF-patiënt. Hè. Dat is een voorbeeld van een jongen die eigenlijk nog maar 2 uur per dag naar school gaat. Daarnaast heel veel therapie moet doen. En dat zijn dag daar best behoorlijk vol mee zit. Maar ik hoor ook van dokter Rode van Genno hier, die zegt, het is ook mooi om te zien hoe creatief eigenlijk toch ook weer heel veel CF-patiënten zijn in het ontwikkelen, in een beroepskeuze, in het vinden van werk of het vinden van een bezigheid. En dat is ook allemaal helemaal heel positief. Wat nog opgemerkt is dat het heel belangrijk is dat wij ook vanuit het ziekenhuis proberen de last zo laag mogelijk te houden, tenminste wat betreft bijvoorbeeld controles. Daar probeer ik ook wel een steentje in bij te dragen om zoveel mogelijk afspraken op één dag te plannen of aansluitend te plannen. Of waar mogelijk, wat de dokters ook heel veel doen, is telefonisch uitslagen bespreken. Dat niet voor elk klein ding naar het ziekenhuis gegaan moet worden. Dat zijn kleine dingen waarmee je hoopt het toch iets wat makkelijker te maken. Voor een patiënt. En er is hier nog even een opmerking voor de moeder met de zoon van die maar een paar uur per dag naar school kan. Zij hebben heel veel steun van een leerplichtambtenaar. Maar dat is waar wij volgens mij ook al mee gesproken hebben. Hè? Af en toe ga ik ook met ouders mee naar school. Om op school te bespreken, om van mijn kant toe te lichten van wat CF nou eigenlijk inhoudt. En wat ook om een beetje begrip te vragen van school, dat het echt heel veel werk is. En met school en met ouders samen en soms ook met de scholier erbij of de student erbij, wordt dan ook gelukkig tegenwoordig best wel weer veel gekeken naar oplossingen, naar verspreiding van bijvoorbeeld examenvakken over een aantal jaar.
om te kijken wat thuis ondersteund kan worden. Gelukkig kan met ICT-middelen ook thuis alweer veel aan school gevolgd worden. Dus daar wordt ook al best heel veel in gedaan. Neemt niet weg dat het natuurlijk toch moeilijk is en confronterend is als je kind geen gewone schooldagen kan meemaken. Ja. Misschien even tot zover over de adherence. Ja, dat blijft een onderwerp waar het natuurlijk waar je heel veel over kan zeggen. Er is nog een vraag binnengekomen, even teruggrijpend op het onderwerp van longpatiënten, COPD-patiënten. In hoeverre onderling contact met CF kan dat kwaad? Dit betreft een gezin waar een kind is van 2,5 met CF en een opa met COPD. Wat is daarin het advies? De longarts of de kinderlongarts? Wie wil antwoord geven? Goed. Ja, COPD, daar voel ik me dan nog ook geroepen. Daar hebben de kinderlongartsen minder mee te maken nog, denk ik. Misschien... Als je zo jonger je begint te roken, des te eerder kan je krijgen. Maar COPD bij kinderen is toch geen grote probleem. Ja, het probleem waarover het natuurlijk hier met name gaat, is inderdaad weer de besmetting eigenlijk met verschillende bacteriën. Nu weet ik natuurlijk niet wat de precieze staat van COPD van die opa is. En omdat er zijn natuurlijk heel veel verschillende... Hoe wij dat noemen, fenotypes, dus verschillende types COPD. En sommige COPD-patiënten die hebben wel ook last van kolonisatie met pseudomonas. En die krijgen een beeld, wat we ook van CF kennen, dat ze heel veel sputen moeten ophoesten en daar veel last van hebben. Maar er zijn natuurlijk ook COPD-patiënten die dat helemaal niet hebben, die andere problemen hebben binnen het kader van COPD. Dus het is heel moeilijk om daar nu een globaal oordeel over te geven. Maar van de andere kant hebben we net gehoord hoe belangrijk ook heel veel andere dimensies zijn in je leven. En het is natuurlijk niet alleen de medische kant die hier meespeelt. En ik vind een goede relatie met je familie is waarschijnlijk even belangrijk als de optimale, het laatste percentage risico nog te verminderen om wel en ooit geïnfecteerd te raken. Dus ik denk, daar moet je ook een goede balans in vinden. En het is zeker zeer, zeer zinvol, en ik vind dat is voor mij ook een les van vanavond, maak het gewoon bespreekbaar. Vraag je longarts. Hoe zit dat? Vraag je kinderlongarts, hoe zit dat? Eventueel breng die mensen samen en probeer daar een individuele oplossing voor te vinden. Omdat uiteindelijk komt het daarop altijd neer in deze toch zeer, zeer individualiseerde zorg. Dat je gewoon, als je het goed bespreekbaar maakt, samen overlegt, dan ook een toegepaste oplossing kan vinden. Ik denk dat ook voor dit gezin zou moeten gelden. Dus ik zie die opa graag als hij bij mij langs wil komen voor verder advies. Dankjewel. Zijn er nog mensen die iets willen opmerken, iets willen meedelen of nog iets willen vragen? Edward. Ik wil nog een vraag aan de apotheek. Jullie doen op dit moment heel veel. Ik herhaal de vraag, dan mag Jan zo hier naartoe komen. Doen op dit moment heel veel service aan onze CF-patiënten. Kan je daar iets van vertellen? En wat betekent dat voor de... Het Wil je hier komen? Ja, de vraag is dus van... De vraag van Edward is wat daadwerkelijk de bijdrage van de apotheek is voor specifiek de CF-patiënt, wat de service is die wij nu hebben in het onderlinge contact. Dus daar heb ik voor Yvonne en die gaat... Dus de apotheeksassistenten en gericht op CF. Dus zij gaat er wat over vertellen. Momenteel hebben wij ons het laatste jaar veelal verdiept in de CF-medicatie. Voor ons is het dan ook belangrijk dat de medicatie op voorraad is. Dat was in het begin nogal een probleem, omdat de medicatie heel uitlopend is. En doordat er veel wordt gebruikt en doseringen hoog zijn, moet je ook veel op voorraad hebben. Dus we hebben het laatste jaar actief voorraden aangepast en uitgezocht waar bepaalde... medicatie te krijgen was vooral. En ook de vitamines, de overheveling van bepaalde vitamines van CF-patiënten gaat ook
door ons beleverd worden komende jaren ook door de ziektekostenverzekeraars het niet meer gaan vergoeden. En ja, ook weer veel contacten gehad met groothandels voor medicatie bij ons op voorraad te krijgen. En natuurlijk de doseringen worden ja, veelal uitgerekend en ja, bekeken. Vraag beantwoord. Nou, wat ik dan nog op kan toelichten is wat we ook proberen te doen is, ik stuur nu iedere patiënt die op controle komt ongeveer 14 dagen van tevoren een berichtje van denk eraan dat als je met je controle een nieuwe voorraad medicijnen zou willen meekrijgen, geef dat dan vast door. Dan het liefst per e-mail, want dan kan ik het mailtje doorsturen naar een arts die regelt de recepten. De recepten gaan direct naar de apotheek en op de dag dat de patiënt op controle komt staat het eigenlijk klaar. Neemt niet weg dat het dan soms toch nog heel eventjes wachten is voordat het allemaal helemaal klaar is. Maar in principe is dan alles ook al besteld. Ook wat minder voorkomende medicijnen, die zijn er dan gewoon. En ik ervaar het zelf ook als heel prettig dat doordat de apotheek hier dus gewoon echt meer CF-patiënten onder hun hoede heeft, dat ze ook met hele kritische opmerkingen komen van hey, klopt die dosering wel? Dit hebben we zo nog niet meer meegemaakt. Is dat wel correct? Er wordt gewoon nog weer extra meegedacht in de medicatiebewaking, hè, wat Jan ook al aangaf. En dat is natuurlijk enorm belangrijk iets. Want er kan natuurlijk heel makkelijk is een bepaald aantal milligram zomaar even veranderd worden op een recept. Of er kan iets niet helemaal duidelijk zijn en er kan een compleet ander middel afgeleverd worden. En daar wordt heel actief in meegedacht. En wat Yvonne al zei ten aanzien van de vitamines, daar is bij de kinderen is er afgelopen jaar, sinds 1 juni is er al een nieuwe regeling gekomen dat ziektekostenverzekeraars dat niet meer rechtstreeks vergoeden aan diverse apotheken, maar dat CF-centra dat door middel van de registratie van een CF-patiënt in het financiële systeem, dat is een heel moeilijke achtergrond zit daar. Maar een CF-centrum kan dat wel nog vergoed krijgen of betaald krijgen. Dus voor kinderen gold het al sinds 1 juni dat we zeggen van, nou ja, bestel nou alsjeblieft je vitamines bij ons in het ziekenhuis. Want dan zit je niet zelf met een rekening. Een eigen apotheek krijgt dat niet meer betaald. Voor de volwassenen gaat dat ook van 1 januari wel zo ongeveer gelden. Dus ik zal daar ook nog een mail over rondsturen. Maar daar komt het ook wel op neer dat het gewoon het handigst is om de vitamines allemaal bij ons in het ziekenhuis te bestellen. En wat de apotheek hier, en daar moet ik ze wel een complimentje voor geven, waar ze voor zorgen is dat het eigenlijk ten alle tijde thuis bezorgd wordt. Waar dan ook, heel Limburg of een stukje Brabant. En ik denk dat ook wel een fijne service is. Zijn er nog vragen over? Er wordt wat gefluisterd hier in de hoek. Geen vraag? Oké. Joyce. Ik ben af en toe even kwijt wanneer er wel of niet een recept moet komen. Kijk, als het bijvoorbeeld gaat om creon of pancreatine die hetzelfde blijft, moet daar dan toch iedere keer weer een nieuw recept voor uitgeschreven worden? Of kan dat gezien worden als herhaalrecept en heb ik daar geen recept voor nodig? Want de ene keer bel ik en dan is het goed, prima, komt in orde. En de andere keer bel ik en dan is het, ja, heeft je daar een recept van? Nee. Dus dat is niet helemaal duidelijk, wanneer wel en wanneer niet. Nou, de vraag is dus van, wanneer is er nu wel of niet een recept nodig? Als er een patiënt gebruikt een bepaald middel, daar is eigenlijk niks in veranderd, moet daar dan steeds een nieuw recept voor komen of kan ik dat gewoon bestellen bij de apotheek? Nou, dat daar soms wat onduidelijkheid in is, hè, dat het de ene keer wel kan, de andere keer niet, dat is omdat we nu al best veel jaarrecepten hanteren. Dus van middelen waarvan we ook wel weten dat het de komende jaren niks in verandert, schrijven een jaarrecept uit, een recept wat 12 maanden geldig is. De apotheek geeft in principe maar voor 3 maanden mee, dus dat zou dan 4 keer opnieuw gewoon, of 3 keer opnieuw herhaald kunnen worden. Maar soms is ook even niet bekend van, ligt dat jaarrecept er nog of is dat nu net verlopen, moet er een nieuw komen. Wat mij betreft is het handigst dat iedereen gewoon naar mij een mail stuurt, ik heb iets nodig. Ik stuur dat rechtstreeks door naar de apotheek en zij kijken even voor mij, ligt er iets en ligt er geen recept, dan gaat dat ook gelijk alweer door naar de dokter die dan weer een recept maakt.
Dus wat mij betreft mag dat wel via mij, maar wel het liefst op mail. Dat maakt het voor mij weer makkelijker. Guido, is er nog iets? Nee. Nee, er wordt hard gewerkt in de hoek, maar er zijn eigenlijk nu geen vragen meer. Dus misschien moeten we zo langzaam de avond maar afronden. Ik vond het weer erg leuk. Ik heb bij de inleiding niet gezegd, dit is nu de tweede keer dat we het organiseren. En we gaan het vast vaker doen. En misschien ook wel iets frequenter als één keer in de twee jaar. En dan eigenlijk niet meer in de maand december. Maar een andere maand. Maar nee, het is voor ons als team ook een erg waardevolle avond. Omdat je gewoon, ja, de reacties van iedereen om CF heen en ook van de patiënt zelf, daar moeten wij het mee doen en daar leren wij weer heel erg veel van. Dus bedankt voor de inbreng van iedereen. En het team bedankt voor de komst en ook jullie antwoorden op vragen. En Oké, ik krijg net van de cameraman door dat er toch 80 mensen van huis uit hebben meegekeken. En dat vind ik een fantastisch aantal. Vind ik heel leuk. Ondanks dat Ajax voetbalde vanavond. Dus nou ja, de mensen die hier zijn, die wil ik nog uitnodigen om zo buiten de zaal nog even een glaasje te drinken. Voordat we weer op weg gaan naar huis. En heel erg bedankt voor jullie inbreng.